Vanmiddag gaan wij praten over de begroting Defensie, voorgezeten natuurlijk door ondervoorzitter Kamminga, dus dat komt allemaal goed. En dan praten we over oorlog en vrede en daarom wil ik deze parlementaire week openen met het gedicht Vrede van Leo Vrooman. Komt een duif van 100 pond, een olijfboom in zijn klauwen, bij mijn oren met zijn mond, vol van koren, zoete vrouwen, vol van kerende verhalen, hoe de oorlog is verdwenen. En herhaalt ze 100 malen, alle malen zal ik wenen. Sinds ik mij zo onverwacht in een taxi had gestort, dat ik in de nacht een gat naliet dat steeds groter wordt, sinds mijn zacht betraande schat droogde blozend van ellende, staan bleef, zo bleef stilstaan, dat keisteen ketste in haar lenden, ben ik te dicht en droog van vel om uit te zweten in gebeden, kreukels knijpend evenwel, van vrede knarsend, vrede, vrede. Kom vanavond met verhalen hoe de oorlog is verdwenen en herhaal ze 100 malen, alle malen zal ik wenen. Aldus Leo Vrooman, die deze maand ook 10 jaar is overleden. Wij denken aan hem. Iets geheel anders. We hebben maar liefst 8 pagina's stemmingplezier voor u. En dan gaan we eens even goed voor zitten.